Een kilometerslange trekkerjachtjestocht door de tiegenmistige regio. Duizenden inwoners langs de route en zo'n 200 trekkers. Ja, het is natuurlijk machtig om te zien hoeveel mensen aan de langs de kant van de dik staan. En die zwaaien en die dansen en dat maakt iedereen enthousiast. Ik denk dat dat hetgeen is waar iedereen gewoon meedoen wil. En we zijn natuurlijk in nauw contact met de gemeente hier, want ja, het is natuurlijk wel een hele stoet van een dik 600 kilometer die erachter komen hier. Daarom heb ik een mooie begeleiding van AB Tessel, ik kom voor je exceptioneel. Die begeleidt dus en die doet het fantastisch en daardoor kunnen ik veilig plak vinden. De route gaat van Renchem-Geest via Berdaat, Raad, Boanwerd naar Dokkum. Daarna luidt de stoet naar Damwoud, Waterswoud, Driezem, Westergeest, de Triemen en in Kalmersweg waar de tocht afsluiten. Voor deelnemers gaat er ook uren en uren tijd in het versieren van de voertuigen zitten. Ja, wij doen nog wat redden hier en het is begaan als een hart onder de riem te steken voor oudere mensen. En ja, wij vinden het ook mooi werk. En dit boer bijvoorbeeld, hoe lang ben je mee aan de gang of ga je dat jij er al een keer maken? Nee, dit hier maken. Hebben we nu ongeveer 3 jaar mee bezig geweest en heel snel. Een paar tocht van een paar lampjes erop. Maar het zijn wel, ze zijn al 2-3 weken van tevoren bezig om alles mooi te maken. Maar daarom heb ik een prijs uitgenomen voor de 3 mooiste voertuigen. Die krijgen een bedankje van ons, van sponsors, zeg maar, als bedankje dat ze hun trekkers zo mooi versierd hebben. De organisatie van de dit hier 6-jarige trekkerjachtjestocht in Noord-Friesland en Dantemeriel had grootse plan voor 2026. Nou, we hebben volgend jaar waarschijnlijk wel een hele leuke twist in de trekkerjachtstocht route. Daar wil ik nog niks zeggen, maar ik hoop dat we daar begin volgend jaar wel wat te zeggen kennen. Maar het wordt alleen maar leuker en spectaculairder. Thank you.